De Tweede Kamer neemt na weken een besluit dat Noord-Eerst-Friesland een krimpregio wordt. Het gaat om de gemeenten Verwetteradiel, Dongeradiel, Kolmeloon, Dontemadiel en Achtkarspelen. Een krimpregio had recht op extra jild als type. Zo'n 70 politiemensen uit Noord-Nederland doen mee aan een omsingeling van het Binnenhof in Den Haag. Ze maken alle oren lawaai en zetten jildkisten del. De actie is voor een betere CAO. De polities willen meer leen, betere betinksen en meer waardering. Ouders van bijen van de Otto Klantskwallen in Boksem komen Joen Bijenoor om te praten over hoe ze de squallen iepen horen kennen. De squalkoppel 4 wil de squallen sluiten vanwege te min bijen. De ouders binnen het er net mee eens en komen in actie. In de botanische tuin de Kroethof in Boetenpost wordt morgen een expositie openen met 10 beschermde plantensoorten. De planten dreigen te verdwijnen en staan op een internationale rode lijst. Het gaat onder oren om de meerkrab en de wolfskers. Joen en vannacht heel bewolkt en het wordt 7 graden. Morgen 17 graden. Het blijft droog en de zon is erbij.